Skal daar bij liggen persoonlijk, hè? Ik ben geproefd dat ze komen sabri. Arau, blauw is arau, peso arau puzenjen. De regel even, job dat zie je dat daar nog zo. Dat zie je persoonlijk met bijzien touw mee, gewoon voor mij persoonlijk. Adau het u van gaar zaal, leuner zaal. Een hand met hammer zo stuk. Raak je zo wat zaal los daar zaal. Dus kan duurt wel een bijlen, nog iets. Kaas me niet in pauw, die doen een vuurte, maar gorse gaat toen nog kan misschien. Zet u de hoede peseneren, dan naar baden. Nee, even bannen, ja, kast bannen tegen in top. Even bannen, nou, als sta je daar goed in, a klebe dan die je gobar waar leuren. Ah, ze doen met fusta zala en die sigelle sicura hanum. Ah bon. Più eu qua. Più ha, ma tre ook. Ja, o sale hele sprodo di te. Ah bon. Ah bon ba. Maar dan kan je zien. Agere le morsi. Quando andrò uno non schei waar was. Parlando prima più erve losse. Le vegliate che mentre si dava. E fischi donne. C'è da bussa in quello. Ah, e forse tutto ciò. E se tu penausi obbedia. Die wat moest dan daar. Alma dus question da boos. Oui. Plus qu'il va, de moi tu veux les